En, heb je die clowns al gepakt? Ja, baas. Zorg dan dat je de wegblokkade op de Auburn Bay-brug oplost. Die groentjes hebben er een puinhoop van gemaakt. Jij kunt het vast niet nog erger maken. Hey, goed gedaan. Het is maar goed dat we die bankrovende clowns hebben gepakt, want anders zou er vast een mediacircus van zijn gemaakt. Een mediacircus. Omdat ze als clowns verkleed waren. Snap je? Circusclowns. Hallo, ben je er nog? Hopelijk heb je niks gebroken. Jij kunt toch rijden? Je moet me helpen! Geen zorgen. Jij daar, links vooruit. En jij achteruit. Jij daar, links en nu naar rechts, nog een klein stukje naar links. En jij blijft doen wat je doet. Komt helemaal goed. Dag, mevrouw. Ik heb die auto nodig. Natalia! Mijn auto is totaal los. Heb je nog niet genoeg kapot gemaakt in mijn leven? Je ziet er nog net zo uit als ik me herinner. Hou jij die praatjes maar voor je. Dankzij jou heb ik een hele nieuwe identiteit aan moeten nemen. Ik moest zelfs mijn haar verven. Was je vroeger dan niet blond? Jij... Ik ga naar mijn vader in zijn blokhut om vaarwel te zeggen en dan ben ik weg uit Lego City. Wanneer zie ik je weer? Nooit! Wat is er gebeurd bij die wegblokkade, Chase? Oh, gewoon een losgeslagen voertuig. Maar ik heb het al opgelost. Oké. Maar ik heb wel een nieuwe auto nodig. Die van mij is, kwijt. Eigenlijk was die ook niet van mij, trouwens. Is niet erg. Frank raakt er elke week wel 2 kwijt. Er is een voertuigbestelpunt vlakbij het wegrestaurant. Iets naar het noorden. Maar dat is al een tijdje buiten gebruik. En je wilt zeker dat ik hem ga repareren? Je leert snel, Chase. Hallo. Weet jij toevallig iets over het oude voertuigbestelpunt? Ik heb wel wat anders aan mijn hoofd. Kijk je naar mijn benzinepompen. Ze liggen in duigen. En zonder benzinepompen krijg ik geen klanten. Alhoewel sommige klanten zich hier ook wel met koffie vol tanken. Als je ze kunt maken, dan krijg je een beloning. Dat is de druppel. Ik ben geruïneerd. Het is je gelukt. Mijn wegrestaurant is gered. Wat wil je hebben? Een ijsje? Een kroket? Een ijsje met kroketsmaak? Daar heb ik er nog een heleboel van. Oh, ik weet het al. Ik heb nog een supersteen liggen. Daarmee kun je het voertuigbestelpunt repareren. En volgens mij ligt er hier in de buurt nog ergens één.
Hey Chase, ik krijg net een melding van nog een misdaad. Een stel dieven heeft zich verschanst op het dak van het Lego City TV-gebouw en onze agenten kunnen niet bij ze komen. En hoe kan ik helpen? Je weet toch dat ik niet kan vliegen, hè? Ja, maar mijn oom Duke is sheriff van het Bluebell Natuurgebied. En hij heeft nog een paar oude grijphaken liggen die ideaal zijn om gebouwen mee te beklimmen. En om er vanaf te vallen. Wat precies de reden is dat we ze niet meer gebruiken, toch? Nou, als je het niet aandurft... Dat durf ik heus wel. Super. Ik zal mijn oom vast zeggen dat je onderweg bent. Hallo? Ik ben Chase. Heeft Ellie gezegd dat ik eraan kwam? Dat heeft ze inderdaad. Leuk je te ontmoeten, Chase. Mijn naam is Duke Huckleberry. Ik heb heel veel over je gehoord. Sorry dat ik erover begin, want ik weet dat je fouten hebt gemaakt. Maar het was niet eerlijk om je de stad uit te sturen. Vooral niet omdat door jou die getuigen aan het licht kwam. Tja, ach. Ik heb geleerd van mijn fouten. Ik zou niet gauw weer zoiets stoms doen. Gaat het nou? Ja, best. Heb jij misschien een grijphaak voor me? Dat heb ik zeker. En je mag met alle plezier zo'n waardeloos ding van me hebben. Die ondingen hebben me nog nooit geholpen met oude Bessie. Hè? Gestreepte bers, Grace, ongeveer zo groot. Wat? Oh nee. Nou, laat ik maar weer eens gaan. Ik moet nog een paar boeven vangen. Oké, veel succes met je greephaak. Ze zijn niet altijd makkelijk te gebruiken. Oh! Hey Chase, we hebben een probleem. Ja, ik dacht dat het veel te makkelijk ging. Wat is er aan de hand? Er is onduidelijkheid over in welk gebouw de dieven zitten. De commissaris heeft agenten gestuurd om ze te zoeken. Maar jij kunt wel een handje helpen. Als je op het dak kunt komen van de hamburgertent die ik op je kaart heb gemarkeerd. Dan kan ik mijn scanner gebruiken om te zien in welk gebouw ze zitten, toch? Precies. Wees voorzichtig, Chase.
Dat komt wel goed. Waar komt die vandaan? Oké, waar zitten jullie verstopt? Hebbes. Tijd om die doerakken van het gebouw af te kwakken. Ik zal maar geen dichter worden. Ellie, ik heb de dieven gevonden. Maar ik klim eerst op het gebouw ernaast. Dan kan ik van het ene dak naar het andere springen en ze zo misschien verrassen. Of, als ik de sprong niet red, bij de eerste hulp belanden. Geniet van het ziekenhuiseten, Chase. Je kunt zeggen wat je wilt over Rex. Maar niet als ze niet doen. Dan kun je beter je mond. Ik voel me kip lekker. Ik zou eigenlijk meer naartoe. Alweer een prachtige dag. Gelukkig heb ik geen hoogtevrees of een andere belachelijke fobie. Bonjour. Een Franse papegaai! Ha, ik ben lang niet zo fit meer als vroeger. Ik ga zo van mijn stokje. Hopelijk is er een manier om aan de andere kant te komen. Woehoe! Deze grijphaak is geweldig! Woehoe! Oké, nu word ik wel een beetje misselijk. Ach, dat waren toch maar lelijke meubels.
dievensmeers! Daar beneden! Wegwezen, mannen! Ik laat die dieven niet ontsnappen. Dat was 1. Nu de rest nog. Wauw, ik wist niet eens dat ik kon turnen. Let niet op mij. En dat was 2. En dat is 3. Nu alleen nog de leider. Halt! Die laat zich niet zo makkelijk arresteren. Wauw, wat een uitzicht. De mazzelsmeres! Het lukt je nooit om hier te komen. Ik zie op het dak iemand die waarschijnlijk de leider van de dievenbende is. Hij lijkt naar iemand te zwaaien. Mij hou je niet zo makkelijk tegen. Ja, ik heb een grote mond ook altijd. Wacht eens, daar is de politie. Het lijkt erop dat deze achtervolging op een arrestatie uitloopt. Dit was Conrad Peters in Lego City voor Channel K News. Ah, kom op, geef het nou gewoon op.
niet vallen! Ik heb een vrouw en 2 goudvissen! Bepaald! Voor wie werk je? Het is, Sjors! Sjors van de Jansenmans? Ach, kom op! Dat kan ik niet zeggen! Hij trekt me in tweeën! Oké, ik werk voor Rex Fury! Rex? Waar is die? Weet ik niet! Ik zie hem nooit, hij belt me altijd! Wie weet het dan wel? Geen idee. Misschien Blue, een smokkelaar in de Albatros-gevangenis. Vraag het hem, maar laat me niet vallen. Ah! Jij lijkt goed op de hoogte. Ja, ach, ik vang wel eens iets op. Maar nu niet meer. Sjors? Sjors van der Jansenmans! Hey, lang niet gezien, hè?